dorpsdokter had storig aan wel had. Als sikkom, 40 jaar, luiben met koptelefoontje om hals te zuigen naar valse klanken in het lief van patiënten, om reden muziek van het lichaam vanzelf de ziel van het bestaan is. Nee, het huifde voor hem niet meer. Hij kende alle patiënten van binnen en van buiten. Een bult daarvan had de eerste klappen weer kon geven, dus kon eigenlijk beter maar open tegen hem zeggen. Het moest er nou maar eens van komen dat hij pensioen kreeg en dat er aan kwam dat hij bij Leutjen zijn praktijk overnam. Het zou wel dat ook zoon voor dokter studeerde haar, dus lag voorkeur om hout van deur. Bleef wetenschap over patiënten en verdachte vanzelf ook binnen familie. Boetenders geneest ons lui meneer, terwijl dokter centen opstrikt. Terwijl afgesproken dat de dokter een zetje op achtergrond bleef en zo'n het werk deed. Het ging me roken. Alle patiënten waren dik tevreden. Maar op een donderdagmorgen kon boer Dirk housend spreekkamer binnen en bleef hij tijd blaffen als een versleten hond. Zo'n had raad kloor en stuurde hem met butsen vol laxeermiddel op huis aan. O dokter, lust het stom verboord, maar het geen tijd om in te griepen. Want Dirk staat al buiten deur roggens medicijn te slikken. Soms bij Stamport vraagt pa, hoe kist dat nou doen? Als je long moet liefblast een laxeermiddel geven? Nou, zegt zoon, leuk maar nooit dat hij de eerste paar dagen nog duurt te houden.